op deze parochieavond, met name voor Beek, Ooi en Luid. Het is heel fijn om hier te zijn vanavond in Ooi. Dank voor de uitnodiging. Ik zie onder jullie enkele bekende gezichten. Misschien van een eerder bezoek aan de parochie of wellicht bij een studiedag. In Klooster Brockenstein, waar mijn werkgever, het Centrum voor Parochiespiritualiteit, is gevestigd. Ik ben Tim Schilling. Jullie hoorden denk ik snel dat ik geen Nederlander ben. Ik woon wel al een hele tijd in Utrecht, maar ik heb nog steeds een Amerikaans accent. Ik kom uit de Verenigde Staten, uit Seattle, in het noordwesten van Amerika. Ik ben lang geleden kwam ik als priesterstudent naar Europa, naar Leuven, om theologie te studeren. Ik ben ver gekomen in de theologie, uiteindelijk gepromoveerd in Utrecht, maar ik ben geen priester geworden. In Leuven heb ik mijn vrouw ontmoet, zij is een Nederlandse. En daardoor is het band ontstaan met Nederland. Wij zijn nu 28 jaar getrouwd en we hebben 2 kinderen, wonen in Utrecht. En ik werk al sinds mijn promotie in 2003 in de praktische theologie voor het Centrum voor Parochiespiritualiteit. Als jullie ons centrum niet kennen, ik zou heel kort zeggen, het is bedoeld om parochies vitaler en sterker te maken. Maar als je het hebt over een parochie, dat betekent niet dat ze rijker worden, of per se dat ze groter worden, hoewel dat is misschien ook leuk. Maar wel dat zij echt vanuit de relatie met God leven. En dat zij Gods wil doen. De vraag blijft altijd, wat is Gods wil voor ons? En om die reden zijn we hier vanavond. Om dat te onderscheiden. Om die reden heeft de paus ook dit synodale proces uit te roepen. Ik zal er straks meer over vertellen. Over die synodale weg en wat wij hier vanavond gaan doen in verband daarmee. Maar ik wil eerst enkele reflecties bieden vanuit mijn ervaring in de afgelopen 20 jaar werken voor de kerk in Nederland. Ik was 2 maanden geleden bij een conferentie in Breda. Er is toevallig nog iemand hier in de kamer bij die conferentie Missionaire Parochie geweest. Dat was een landelijke conferentie. Waar 1000 mensen vanuit heel Nederland, maar ook uit Vlaanderen, deel aannamen. En het ging om de vitalisering, de vernieuwing van de parochie. De geestelijke vernieuwing van de parochie. Hoe doe je dat? Wat vraagt dat van ons? Hoe komt dat tot staan? Ons centrum was een van de partners die de conferentie georganiseerd heeft. En nadat het afgelopen was ik weer in Klooster Brockenstein. En na de mis zag ik een van jullie parochianen, Carla Window. En Carla kwam naar me toe en ze zei, wat vond je van de conferentie? Ze was er zelf niet geweest, maar ze wilde weten hoe het ging. Ik zei, ik vond het was fantastisch. En ze keek mij aan en ze zei, nou, als jij dat zegt, dan zegt het wel wat. Ik wist niet of zij bedoelde, meestal ben je niet zo uitbundig. Of verwijst zij naar mijn lange dienst met parochies in heel Nederland. Dus heb ik dan wel een bepaalde zicht op de zaak. Maar ik moet zeggen, ik had de verwachting dat het heel goed zou zijn. Maar
Ik had ook niet verwacht dat mijn reactie, dat ik het voor het woord fantastisch zou kiezen. Wat ik er zo mooi aan vond, was de samenkomst van zoveel mensen vanuit alle hoeken van de kerk, die belangstelling hebben voor de opbouw van de kerk. Meestal ben ik niet zo een eventpersoon. Van grote bijeenkomsten, evenementen waar je een bepaalde spanning en sfeer hebt. Ik vind dat wel af en toe leuk, maar ik ben persoonlijk meer introvert. Dus als het wat rustiger is het voor mij ook prima. Maar heel vaak tijdens de 2 dagen daar zat ik terug te denken aan nog zo'n bijeenkomst. En dat was eigenlijk de laatste keer voor deze conferentie dat zoveel katholieken bij elkaar waren in Nederland voor zoiets. En misschien herinneren jullie dat. Misschien waren enkele van jullie aanwezig. Dat was in 2003 in de jaarbeurs in Utrecht. Toen hadden wij ook honderden katholieken bij elkaar. En de reden daarvoor was er was een herdenking van herstel van de kromstaf in Nederland. Dus het was 150 jaar daarvoor dat de katholieke hiërarchie in Nederland hersteld werd. En dus dat werd gevierd. Nou, het was een mooie bijeenkomst en toevallig was dat een van mijn eerste dagen als medewerker van het Centrum voor Parochial Spiritualiteit. Dus ik stond voor een tafel met veel met boeken en spullen en zo. Wat een contrast. Want hoe leuk die bijeenkomst was het feitelijk gericht op iets uit het verleden. Dus het was een terugblik op het verleden. En qua gevoel was er heel weinig energie naar de toekomst toe. Dat besefte ik toen. En dat merkte ik steeds meer als ik in mijn eerste jaren bezig was voor het Centrum voor Parochial Spiritualiteit. Als Amerikaan kom je vanuit een andere culturele context, andere kerkelijke context. En dan wist ik in mijn eerste jaren werken voor het Centrum voor Parochial Spiritualiteit, het CPS, dat ik eerst mijn weg moet vinden en in deze cultuur, in deze kerkelijke situatie. Dus ik heb gewoon vooral in dat eerste jaar heb ik gewoon geluisterd en ben ik in gesprek gegaan met mensen. En heb ik heel veel parochies opgezocht. En vaak had ik het gevoel dat men wilde iets, maar het was nog niet op gang gekomen. En dat er meestal niet zoveel gebeurde, waardoor je een soort gedreven respons vanuit je geloof zou krijgen. Er was een uitgave van Aartsbisdom Utrecht in die tijd en het was op weg naar missionaire geloofsgemeenschappen. En dat waren de eerste voorzichtige stappen die ik zag richting een meer evangeliserende houding. Het gekke is, eigenlijk zouden wij altijd evangeliserend moeten zijn. De kerk is er nooit geweest en het is niet de bedoeling dat de kerk er is voor zichzelf om het goed te hebben onder elkaar. De kerk is er met de blijde boodschap voor de wereld. De wereld lijdt. Ik denk als wij om ons heen kijken en als wij in ons eigen hart kijken, zien wij de lijd die leeft onder de mensheid. Daarom is Jezus gekomen. Wij zijn nu in de paastijd. Aanstaande donderdag gaat Jezus triomfantelijk de hemel in. Dan komt de Heilige Geest neerdalen met Pinksteren. Dit zijn niet alleen gebeurtenissen uit het verleden. Dit zijn eigenlijk eeuwige werkelijkheden die we steeds weer binnenlopen als gelovigen
hebben wij al de Heilige Geest. En hebben wij Gods kracht om te beleven en om te dienen in deze wereld. Maar we kunnen dat uit zicht verliezen. En dat moeten wij niet doen. En dat blijft altijd de uitdaging voor de parochies. Dat wij ons herinneren dat veel is veranderd in de kerk. Maar God, de God die ons aangesproken heeft in ons eigen leven. Ieder persoon in deze kamer is gekomen omdat God u heeft aangesproken in uw eigen leven. God heeft iets veranderd. God heeft iets mogelijk gemaakt in uw eigen leven. Er is een vuur in uw hart die ontstaan is dankzij God. En dat wil u doorgeven. En daarom bent u hier. Daar ben ik helemaal van overtuigd. Ik wil nu een paar hoopvolle tekens noemen. We hebben het vaak over, het gaat mis in de kerk. Er is afname in de kerkbezoek. En wat gaan we doen? En er zijn inderdaad verdrietige zaken die spelen. Maar verdriet is ook altijd een deel van het leven van de geloofsgemeenschap. Als wij de Bijbel lezen, dat is geen succesverhaal. Zo gaat dat niet. Dat is eigenlijk een verhaal van gedreven worden uit de tuin van Eden. En van slavernij in Egypte. En leven in de woestijn. En omringd door je vijanden in het heilige land. En ballingschap. En dan komt Jezus. En hij wordt gekruisigd. En de kerk wordt vervolgd. Waarom hebben wij het idee dat Jezus, het kruis was voor Jezus en de oogst is voor ons? Dit hoort bij ons leven. Maar God heeft ons de volheid van leven beloofd. Dat kunnen wij nu ervaren in ons hart. En dat mogen wij in volledigheid ervaren in het hiernamaals. Mensen willen die boodschap horen. Er is zoveel angst in onze tijd. Kijk naar al die situaties. Komt er een derde wereldoorlog? Komt er een nog ergere pandemie? Hoe zit dat met de economie in de toekomst? Kijk naar al die jonge mensen die deze vooruitzicht hebben. Wat hebben wij hun te bieden? Het is een grote uitdaging. Wij zijn geroepen als mensen en wij moeten gehoor geven aan die uitdaging die God voor ons zet. Maar zoals ik zei, we hebben soms de neiging om te blijven verzanden in waar het misgaat. Maar nu is het wel de tijd om te kijken naar waar het wel goed gaat. En wat wij kunnen doen voor de toekomst. En wat wij kunnen bouwen. Ik was laatst, ik weet niet of iemand is bij die tentoonstelling in Catharina Convent. Het gaat nu over Van God los. En dan zie je dat verhaal van die aftakkeling. Maar ik wil die hoopvolle tekens laten zien van die afgelopen jaren die ik zelf ontdekt heb in mijn werk voor het Centrum voor Parochiespiritualiteit. De eerste die ik wil noemen is de confrontatie met de waarheid. Met de soms pijnlijke waarheid. En soms heeft dat te maken met ons falen als kerk. Dat wij in het verleden, omdat wij zondaar zijn als gelovigen, ook niet altijd het goede voorbeeld hebben gegeven. Ook niet het licht van Christus hebben laten doorschijnen in de wereld. Het is pijnlijk om dat te zien. Wij moesten pijnlijk geconfronteerd worden met verhalen van seksueel misbruik. Dat is heel moeilijk. En toch heeft dat verhaal, net als het verhaal van de afname in kerkbezoek en kerkbetrokkenheid,
die pijnlijke zaken waarmee we geconfronteerd zijn in de afgelopen jaren, hebben ons iets laten zien waarmee wij rekening moeten houden. Jezus heeft gezegd, de waarheid zal u vrijmaken. Wij kunnen niet verder als wij geen rekening houden met de realiteit. De realiteit is de situatie die we ontdekt hebben. En wat er positief in is we weten waar we zijn. We moeten oog hebben naar wat leeft onder de mensen, maar we moeten ook de waarheid van geloof zien en de diepte van geloof. Ik krijg als thema voor vanavond over geloof en leven. Nou, breder kon het niet zijn. Maar het geloof moet echt zijn. Het moet een diep geloof. Als wij God niet werkelijk ontmoet hebben, kan Jezus niet door ons werken en kunnen wij weinig betekenen voor onze medemens. Tenminste niet meer dan een mens zoals altijd kan betekenen. Maar met God kunnen wij altijd veel meer, eindeloos veel meer betekenen voor ons medemens. Dus het is pijnlijk geweest, maar het is ook goed dat wij in contact zijn met de werkelijkheid. En daarmee moeten wij kijken naar wat moeten wij doen op basis van de waarheid die wij gezien hebben. Daarvanuit komt ook een nieuwe urgentie. Dat is mijn tweede punt. Dat was het verschil dat ik noemde tijdens die conferentie vergelijken met 2003. Dat ineens is het doorgedrongen, met name in de afgelopen 10 jaar, dat evangelisatie geen vies woord is. Dat wij niet op dezelfde manier kunnen doorleven als kerk. Wij kunnen niet denken dat als wij alleen tegen onszelf praten, dat de blijde boodschap loskomt in de wereld en dat iemand dat gaat horen. Wij moeten naar buiten. Nou, dat betekent niet direct met gewoon zo'n auto door de straat en alles roepen. Het kan op allerlei manieren. Maar wij moeten wel durven zichtbaar zijn als kerk en ons geloof zien in onze wijk. Als je mensen wil uitnodigen naar de kerk, moet je mensen werkelijk uitnodigen. Als je een fiets wil verkopen, zet je tenminste op Marktplaats of ga je naar de fietskoper. Je staat niet alleen in je eigen huis, hopen dat iemand zal weten dat je een fiets hebt en dat ze aan gaan bellen en een fiets kopen. Nee, je moet de gewone dingen doen, net als ieder concurrent in de samenleving doet, moet je naar buiten toe met je boodschap. Derde punt is herontdekking van gebed als basis van vernieuwing. Eigenlijk moeten wij dat nu doen. Nu meteen. Wij kunnen vergaderen. Maar de vraag is nog niet gesteld, zou God ons bijstaan met ons doen en laten vanavond? Dus ik wil nu heel even tot rust komen. En ik wil God even binnenlaten, nadrukkelijk uitnodigen in dit gesprek. En dus laten wij bidden in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Heer Jezus, wij zijn samen in uw naam. U heeft ons samen geroepen. Door uw woord van God hebben wij alles gekregen. Ons leven, deze wereld, alle dierbare mensen, ons geloof, onze kansen, onze talenten. En de belofte van volheid van leven. Wij vertrouwen daarop. Als uw leerlingen willen wij u dienstbaar zijn. We willen u volgen en we willen mensen helpen om u te vinden. En daarvoor vragen wij uw Heilige Geest vanavond om ons te leiden. En niet alleen vanavond, maar in de toekomst. Opdat wij onze parochie, onze kerk mogen opbouwen naar uw wil. Amen. In de naam van de Vader
en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Feitelijk moeten alle zakelijke dingen in de parochie onderbouwd worden door gebed. En onze plannen voor de toekomst moeten vorm krijgen in gebed. En ons naar buiten toe moet geleid worden naar gebed. Vierde punt. En dit zie ik als positief, want ik zie dat besef steeds sterker worden in parochies in Nederland. Als je kijkt naar die conferentie, een van de aanleidingen daarvoor was een boek geschreven door Father James Mallon. Dat boek heet Als God Renoveert. Father Mallon is een Canadese priester. Hij was ook de hoofdspreker bij die conferentie. De titel zegt het al, Als God renoveert. God moet het huis bouwen. Alleen als God het doet, gaat het lukken. Wordt het nuttig en naar Gods wil verbouwd. En hij laat zien in dit boek, in het verhaal van de vernieuwing van zijn eigen parochie, hoe zij dat gedaan hebben. Het betekent niet dat je direct een parochie van charismatische snit wordt. Er zijn ontzettend veel manieren om te bidden. Maar om God te vragen, om ons te leiden, is absoluut essentieel. In de afgelopen 20 jaar heb ik een mooie openheid tot samenwerking gezien. En dat is zowel binnenkerkelijk als ecumenisch. Binnenkerkelijk heb ik het gezien. Veel van die polarisatie die de kerk meegemaakt heeft. In de jaren 80, jaren 90 is verdwenen. Er zijn veel meer partijen van meer behoudende snit of van meer vooruitstrevende die bereid zijn om samen te werken. Hetzelfde zie ik ook in de relatie tussen protestanten en katholieken. Van de protestanten zie ik katholieke kerken die geleerd hebben van protestanten die een alpha-cursus gebruiken of die wel meer actief zijn, bezig zijn met evangelisatie of die spreken over een persoonlijke relatie met Christus, hoe belangrijk dat is, dat je dat ontwikkelt. En aan de andere kant zie ik ook protestantse parochies die nu waardering hebben voor kloostergemeenschappen of voor gebed met symbolen of gebed in stilte. Dus een meer sacramentele benadering. Dus dat zie ik ook als een hoopvol teken. Beter materiaal, dat is mijn 5e hoopvolle teken van die laatste tijd. Ik heb soms in de loop der jaren heb ik gedacht, waarom hebben wij dit niet? Waarom hebben wij dit niet? En magisch genoeg zijn veel verschillende dingen gewoon gekomen. Soms gaat het inderdaad over een goed boek over parochievernieuwing. Dus Rebuild is ook een goede die vertaald is naar het Nederlands, die goed te gebruiken is voor parochies. Maar ook catechetisch materiaal. Dit vind ik een heel goed boek voor gebruik bij de catechese. Het is gewoon een soort mooi overzicht van kerk, van de kerkgeschiedenis, van de Bijbel. Ik denk dat dit een heel handig boek is te hebben in een parochie. Laatst is een mooi nieuw Bijbels missaaltje gemaakt. Ik denk voor katholieken is het belangrijk om meer te weten over de Bijbel en hoe je thuis kan zijn in de Bijbel. Hier is een mooie gids die gemaakt is. Mooi boek van de laatste tijd over de Eucharistie. Sam Gooivaerts, hij is
professor liturgie aan de Universiteit in Tilburg. Hij heeft die catechesis van Paus Franciscus meegenomen in dit boek. Dat zou je kunnen in de parochie gebruiken voor een doorgaande reflectie over de Eucharistie. Broeder Johan te Velde, monnik in Doetinchem, heeft een mooi boek in gemaakt. Dit zijn 2 heel handige gidsen van hem die verschenen zijn. Eén is een gids voor lectoren. En deze is ook een mooi boek over de mis. Gewoon een heel degelijk uitleg van de onderdelen van de mis. Iets wat wij gemaakt hebben, en dit past bij punt 6, is met online presentie van de kerk. Waar brengen alle mensen van nu hun tijd door? Niet alle mensen, maar heel veel mensen. En zeker de jongere generatie online. Social media. Zijn wij daar te vinden als kerk? Steeds meer zie ik dat gebeuren. Dat parochies nu niet alleen de website hebben en een website openpoetst hebben. Maar dat inderdaad, zoals vanavond, dat er filmopnames beschikbaar zijn. Dat er livestreaming is. Dat er Facebookpagina is verbonden met de website. Dat de parochie ook is in contact met elkaar via WhatsApp groepen. Podcasts. Als je wil kijken, hier is een brochure over een podcastreeks die wij gemaakt hebben over de liturgie. Een podcast, als u nooit naar een podcast geluisterd hebt, is gewoon een soort, het is net een beetje als een radio-uitzending die beschikbaar is online en kun je altijd en overal naartoe luisteren. Gewoon nog een voorbeeld van mooie ontwikkelingen van de laatste tijd. Punt 7, wat ik heel positief en hoopvol vind, is een gezond besef van kwetsbaarheid. Wat ik daarmee bedoel, en ik denk hier met name aan de coronatijd. Zo kunnen we denken, waar is dat goed voor geweest? Nou, één positieve ontwikkeling in die tijd vind ik zelf, is dat ineens wij herinnerd worden dat wij geen meester zijn van ons eigen leven en mogelijkheden. Dat wij zijn gewoon kwetsbare wezens en wij hebben het niet voor het zeggen uiteindelijk. En te midden van ons kwetsbaarheid kunnen wij een beroep doen op God. Of kunnen wij een nieuwe dimensie in de relatie met God vinden door toe te geven dat wij zelf geen God zijn. Dat werd ons heel duidelijk gemaakt in de periode van corona. 8e punt is open kerken. Hier ben ik een ontzettend grote voorstander voor. Dus ik zou zeggen, in zover het mogelijk is, doe die kerken open. En zo wijd open mogelijk. Ik spreek uit eigen ervaring als jonge man die toen hij op zoek was naar zijn eigen leven, maakte wandelingen door de stad. En als een kerk open was, ging ik daar gewoon zitten in die stilte. Ik was niet gelovig, maar het was uitnodigend en het was een plek waar ik daadwerkelijk dichter bij het geloof kwam. Ik was gisteren in mijn eigen kerk, ik woon in Utrecht in de Gerardus Mayelle. Sinds de coronatijd is die elke dag opengesteld. En dan van de ochtend tot de avond. En ik heb zoveel mensen ontmoet die gewoon binnenlopen en daar zitten. Ik sprak gisteren tijdens de viering 2 protestantse mannen die dat ook doen. Niks is meer uitnodigend dan onze deuren openen. Dus als ik enigszins kan, misschien met hulp van vrijwilligers, misschien een beperkt aantal uren in de week of zo, dat als iemand er zit. Ik denk dat dat een heel goede zaak is.
En mijn laatste punt, meer aandacht voor schoonheid. Het is mij opgevallen in teksten van de pausen van de afgelopen jaren, dat er steeds meer aandacht is voor God die niet alleen het goede is en het ware is, maar ook het schone is. In de katholieke traditie hebben wij zo'n rijkdom aan schoonheid. En ik bedoel nu niet alleen kunst, maar ook het besef dat schoonheid deel is van ons leven. Dat is een van de manieren waarin wij ontdekken God. God is schoon en God openbaart zich in alles wat om ons heen schoon is. Schone relaties, schone natuur. Dus laten wij daar oog naar hebben. Goed, laten wij dit gebed bidden. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Wij staan voor u, Heilige Geest, terwijl wij bijeengekomen in uw naam. U alleen hebben wij om ons te geleiden. Maak dat u thuis bent in ons hart. Leer ons de weg die we moeten volgen en hoe wij deze moeten gaan. Wij zijn zwakke mensen en zondaars. Laat niet toe dat wij de wanorde bevorderen. Laat onwetendheid ons niet op de verkeerde weg brengen, noch partijdigheid ons handelen beïnvloeden. Maak dat wij in u onze eenheid vinden, opdat wij samen kunnen gaan naar het eeuwige leven en ons niet verwijderen van de weg van de waarheid en van wat juist is. Dat alles vragen wij u, die overal en in iedere tijd werkzaam bent, in de gemeenschap van de Vader en de Zoon, in de eeuwen der eeuwen. Amen. Naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Misschien even wat mij opgevallen is natuurlijk de pijn die men voelt van kerken die dicht gegaan zijn. Het oprecht geloof dat leeft onder jullie. Ik heb verschillende mensen gehoord over wat het voor hen betekent. En de steun die ze daaraan vinden. En de vreugde van gemeenschap met gelovigen. De rijke geschiedenis die ervaren is. En ook over de uitdaging om dat te delen met mensen. En met name met de jongere generatie. Hoe kunnen wij dat doen? Wat is daarvoor nodig? Is dat ergens wel mogelijk of waar gebeurt dat? Ik kan daar in antwoord op zeggen, er zijn heel veel mooie en positieve dingen die gebeuren op verschillende manieren in de parochies in Nederland. En een van de mooiste ontwikkelingen ook van die laatste tijd is, ik zie steeds meer parochies ook op landelijk niveau in verband met elkaar komen. De conferentie was een voorbeeld, maar er zijn ook veel webinars geweest, bijvoorbeeld in de coronatijd, waar mensen ineens vanuit verschillende, iemand die een eenling is in zijn eigen parochie of waar er weinig gebeurt, komt in contact met mensen in een andere parochie waar er misschien veel meer gebeurt. En dan met misschien nog een parochie waar er misschien een beetje gebeurt. Ze leren van elkaar, ze steunen elkaar. Ze komen ook samen in verschillende bijeenkomsten, komen op nieuwe ideeën. Misschien moeten wij gewoon een alpha-cursus bieden. Iets nieuws proberen. Dus er zijn veel mogelijkheden. We kunnen die niet allemaal bespreken vanavond, maar dit is een goede stap in de goede richting. En blijf een appel doen op God. God wil dit proces heel graag bijwonen en ondersteunen. En ik weet zeker dat dat goed komt. Dus laten wij nu afronden met een gebed. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Heilige Geest, we hebben gebeden in uw kracht vanavond. Door u is de liefde van God uit te storten in ons hart. Die liefde willen wij graag met onze naasten delen.
De vreugde van het leven met Christus willen wij met hen delen. De komende generaties willen wij ook, we willen aan hen ook het geloof, de goedheid van het geloof, het geluk van het geloof toevertrouwen. Dus wij vragen uw hulp, nu en in de toekomst, voor de opbouw van ons parochie en van de kerk. Dit vragen wij in Jezus' naam en op voorspraak van Moeder Maria. Amen. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Ik dank jullie.